Bij een brand is het sportcomplex De Akkers van VV Heerenveense Boys op het Heerenveen bots kan scherrenrekken. Ik ben aan het renoveren. We zijn kleedkamers aan het renoveren en de oudste fjouwer hebben nou een nieuw dak gekregen. En dan moest nog een dakleer op. En het bedroeg uit de jouwer die zoet het van de mond van. En die weer kleren, jelle kapot. En opeens de vlam in het dak. De isolatie hier vlamvat. Of smeult, toen vlamvat. Nou ja, toen weer er nog één van u aan het werk om het auto te sluiten. En die kwam meesken langs en die zei, nee, de vlam is in het dak. Dus die hebben snel de brandwacht bellen. De brandwacht wie met meerdere auto's te plak en daar trok wie de brand gauw onder controle. Toch is er een soort skeer. Er is nou een stuk op het dak. De toilet, wc's zijn zeg maar geruïneerd. Onze boyshop is aardig toetakelen. Ik denk dat de kleren allemaal fut kennen. Ja, die stonken, hè? Ja, de plafond in de kantine, die hebben denk ik allemaal rooskade. En hoe lastig is het nou voor je, voor de Heerenveense Boys? Ja, het is heel lastig. We zitten voor de bouwvak. 3 september, dan hebben we 30 wedstrijden weer hier. En we willen eigenlijk dat het weer klaar is voordat de wedstrijden beginnen. Ja. Dus we hopen dat de expert en de verzekering een beetje snel is. En mijn werkje. Dan kunnen wij snel naar de bouwvak aan de slag om te zorgen dat de kantine weer klaar is en de wc's en dat soort dingen. En dat het dak weer klaar is.